Je zou het misschien niet verwachten in Links Nijmegen. 1,3% van de Nijmeegse auto's is elektrisch en dat is veel minder dan het landelijk gemiddelde van 2%. Wethouder Wijnia weet niet precies waarom dit zo is, maar noemt onder andere het aantal laadpalen. Dat is nog te laag. Ook het aantal elektrische bedrijfswagens neemt nog nauwelijks toe. Het aantal elektrische brom- en snorfietsen stijgt wel flink en dat heeft ook te maken met een subsidieregeling van de gemeente. Die geeft 400 euro subsidie voor elke gesloopte oude vervuilende brom- of snorfiets.